We weten uit onderzoek dat een goede inspanningscapaciteit gelinkt is aan een goede veroudering. En het minder snel krijgen van bepaalde ziektes, zoals hart- en vaatziekten en andere ziektes die te maken hebben met veroudering. Dat betekent dat grote, sterke spieren gelinkt zijn aan makkelijk en goed verouderen. En dus ook te maken hebben met een langere levensverwachting. We denken dus dat grote, sterke spieren mensen ook meer zelfredzaamheid geven in het dagelijks leven als je ouder wordt. Dus spierfunctie en veroudering zijn heel erg aan elkaar gelinkt, voornamelijk omdat spieren belangrijk zijn in het dagelijks leven en je dat dus in stand kan houden met veel bewegen en goed gezond blijven. Het is inderdaad interessant om te zien dat mensen met ME denken dat ze sneller verouderen. We denken inderdaad dat in het lichaam dat bepaalde processen versneld kunnen zijn bij mensen met ME/CVS. Het probleem echter is dat we niet zo goed weten wat voor cellen er specifiek sneller ouder worden. Zijn dat de spiercellen of zijn dat bijvoorbeeld ook de cellen in de haarvaten of de cellen in het immuunsysteem? We weten dus niet precies welke onderdelen van het lichaam nu versneld verouderen. Maar we denken wel dat dat een bijdrage kan leveren aan het beter begrijpen van de ziekte. Dat het iets te maken heeft met het versneld ouder worden. Spieren kunnen inderdaad verzuren als ze boven een bepaalde intensiteit bewegen. We weten dat er dan lactaat ontstaat, een melkzuur. En dat kan ook deel voor de spierpijn of de spiervermoeidheid zorgen die mensen ervaren. We weten niet zo goed of dat ook zorgt dat spieren afbreken. Het is niet zozeer gelinkt aan de verzuring. Het is meer zo dat er kleine schade ontstaan in de spieren die spierfunctie kan verslechteren. Echter is het dus ook zo dat als er spierschade ontstaat, dat er ook weer een regeneratie ontstaat, een herstel van die spiercellen. Dus spieren kunnen zich ook heel goed herstellen na schade, na microschade. Dus degeneratie van spieren denken we niet zozeer aan. Het is meer herstel en schade, cirkels of cycli die ontstaan. Wat we uit ons onderzoek zien is dat inderdaad de post-exertionele malaise leidt tot schade, maar ook herstel van spieren. We weten uit eerder onderzoek dat die herstelcycli, de schade-herstelcycli, kan leiden tot een versneld veroudering van bepaalde stamcellen in spieren die nodig zijn voor het verbeteren van functie. We doen op dit moment onderzoek om uit te zoeken of er iets mis is met deze stamcellen. En of dat ook te maken heeft met een versneld verouderingsproces bijvoorbeeld. Ja. Fysiotherapeuten en sportartsen zijn vaak opgeleid om mensen te vertellen dat meer bewegen beter is voor je. Dat dat goed is voor de gezondheid, voor veroudering. En dat is inderdaad het geval. Bij heel veel ziektes is dat heel positief. Ook bij ME/CVS en long-covid is het zo dat bewegen onder de PEM-grens positieve effecten heeft op het dagelijks leven. Echter, bij deze specifieke ziekte is het zo dat inspanning boven de PEM-grens negatieve effecten kan hebben op het functioneren van het lichaam. Klachten verergeren. En dat weten niet alle sportartsen en fysiotherapeuten. Echter, sinds een paar jaar zijn wij veel bezig ook om deze doelgroep, deze beroepsdoelgroep, beter te onderwijzen. Dat ook bij deze ziekte er boven de PEM-grens negatieve effecten zijn op herstel. Dus we zijn heel veel bezig om mensen beter te onderwijzen. Niet alleen maar de patiënten, maar ook de zorgverleners. We weten dat inspanning boven een bepaalde grens, de PEM-grens, voor negatieve effecten kan zorgen voor het herstel van patiënten. Deze grens is heel erg tijds- en patiëntafhankelijk. Het kan dus zo zijn dat er ene moment een patiënt een bepaalde grens heeft, maar een dag later ligt die grens weer op een heel ander punt. Dat betekent dat het heel lastig is om uit te zoeken wat precies die PEM-grens is en boven welke intensiteit mensen zich niet moeten inspannen.
We denken nu dat een bepaalde grens is in inspanningsniveau die gerelateerd is aan het ontstaan van PEM. En dat is de eerste ventilatoire drempel. Dat is een lastige term, maar heeft te maken met de omschakeling in de spieren van energieverbruik met behulp van zuurstof naar energieverbruik zonder zuurstof. En waar dus melkzuur ontstaat. Dus de melkzuurproductie, dat is waarschijnlijk een grens waarop we denken dat bij fysieke PEM in ieder geval de PEM-grens ligt. Er zijn in de hele wereld best wel veel artsen die medicatie voorschrijven voor ME-patiënten, die niet op de officiële lijst staan, die dus off-target zijn. En er zijn heel veel medicatie beschikbaar, off-label, off-target, die voor bepaalde symptomen positieve effecten kunnen hebben. Er zijn bepaalde medicaties voor de orthostatische intolerantie, dus het feit dat mensen duizelig worden als ze opstaan. Maar ook voor de PEM wordt ook wel wat medicatie gegeven. En die medicaties die zijn voor ons als wetenschappers super interessant, omdat dat ons aanknopingspunten geeft voor beter onderzoek naar de ziekte en naar deze symptomen. Een van de medicaties die veel gegeven wordt is low-dose naltrexone. En dat is iets wat voor hele andere ziektes eerst gebruikt wordt. Maar op een lage dosis kan het ook positief effect hebben op de PEM-klachten. En dat geeft ons weer aanknopingspunten om daar verder onderzoek naar te doen.